We zitten nu al bijna een jaar in deze coronacrisis en het einde is hopelijk nu snel nabij. Er wordt veel van je gevraagd. Je snakt naar verruiming en versoepeling. Restaurants zijn leeg, het strand is leeg en nog erger, deze stadions zijn ook allemaal leeg in heel Nederland. Er wordt heel veel gevraagd van onze Almeerse ondernemers. Horecaondernemers snakken naar verruiming. 9 februari was het een jaar geleden dat het Almeers Jeugdsymfonieorkest zijn laatste concert heeft gegeven. En we missen het enorm. Nu de vaccinaties zijn begonnen, is het einde van deze crisis hopelijk in zicht. En we hopen dan ook dat we snel elkaar in de concertzaal of in de theaterzaal zullen ontmoeten. En ik hoop van harte dat we straks met z'n allen weer aan de slag kunnen. Zoals je ziet wordt er hard gewerkt door de ondernemers om hun zaken nog beter te krijgen, om het comfort nog verder te verhogen. Zoals we echter allemaal weten, wegen de laatste loodjes het zwaarst. Wij als Almeerders moeten erover strijden. En hopelijk zijn we klaar met deze crisis binnen korte tijd. Wij zijn er straks klaar voor. De zomer komt eraan. De corona gaat ook voorbij. Help elkaar en hou vol. Samen helpen we elkaar door de crisis. Samen bouwen we aan een sterk en gezond Almere. Tot snel. Hou vol en tot straks. Hou vol Almeerders, tot snel.